Klaas Broos is 73 jaar oud, maar fietst nog zowat elke dag. Dat wordt dit jaar bekroond. Ik ben genomineerd voor de zilveren fiets van de FNP, Fries Nationale Partij, en die heb ik gewonnen. Die heb ik gekregen als waarde. En omdat ik nou positief ben, net om via de afstand, maar positief ben over de gewone fiets. Ik fiets een hele protte en bladskippen en zo vol mogelijk op een fiets en zo vol mogelijk bewegen. Ik fiets hele protte en simmers volle meer natuurlijk. Ik moet soms betijd worden met soms jongens njogen over de thuis. Dan fiets ik wel eens 150, 160 kilometer. Maar ik fiets ook wel eindjes van 50 en van 25 en 70. En ik fiets een protte in Friesland en in Grijsland. De passie voor het fietsen is bij Broos van jongs af aan begonnen. Toen ben ik op een fietsje naar een jeugdkamp naar Gaasterland fietst. En toen ben ik een Ierenzacht zien. En dat zit een beetje tussenin. En toen moest je al haast 700 kilometer fietsen om daar te komen. Want heel eind om. De groep was steeds groter. Hoe Jouwer, hoe Spannenburg. En een brood in Gaasterland fietsen. Tiesje waard de fiets zou als elke dag uit de garage hellen. En wie het betiet, voor een blokje om. Nou, we zijn in Veenklester op een brink. De hard brink. En ik ben net vol het dorp gezien in Friesland die een brink hebben. Hier in Veenklester is nog een brink. Mooi om even te zien. Heel mooi fietsplekje. Eerst door de Nijstad en toen ben we naar Noordermar, het noorden van het meer. En de Simmerdikdel, richting Wielpaard, zo naar Veenklester. En nu ben ik nog doel om even naar Kalm. En dan wil ik even over de Aardezee-dik van de Lauwerzee. Daar wil ik nog een stukje rond. Een fiets kan heel lang mee. Je hem een beetje onderhouden en dan moet je even een nieuwe ketting om een paar nieuwe banden. Maar het frame gaat nooit weer aan. Dat kan wel 50 jaar mee.